Op 30 juli zal het streekziekenhuis Atjoni officieel worden geopend na een samenwerking tussen de medische zending, afgekort MZ, en het ziekenhuis. Het ministerie van Volksgezondheid onder leiding van minister Amr Ramadien heeft samen met vertegenwoordigers van de Volksgezondheid, medische zending en Stichting Staatsziekenfonds een oriëntatiebezoek aan het ziekenhuis gebracht. Sinds het eerste bezoek van minister Ramadien op 4 december 2020 is er hard gewerkt om het ziekenhuis operationeel te maken. De spoedpost was al eerder geopend en er is medisch apparatuur geplaatst en verplegend personeel versterkt. Het ziekenhuis beschikt nu over een goed functionerend laboratorium waar onderzoeken kunnen worden uitgevoerd en directe resultaten kunnen worden verkregen. Daarnaast is er een apotheek met deskundig personeel om medicatie te verstrekken aan patiënten en er is een speciale kinderafdeling opgezet. In de toekomst zal het ziekenhuis ook werken aan het werven van specialisten. Het ziekenhuis en de medische zending zullen samenwerken om zorg te bieden bij scholing en personeelsinzet, opname en behandeling van patiënten in het gebied, en mobiele dienstverlening, waaronder het inzetten van ambulances bij ongevallen, laboratorium- en apotheekdiensten. Hierbij zullen ze zowel eerste lijns als tweede lijns zorg betrekken. Het ministerie van Volksgezondheid streeft naar de continuïteit van de gezondheidszorg, waarbij de stichting Staatsziekenfonds ook een belangrijke rol speelt. Er zal een samenwerking komen tussen het ziekenhuis en de stichting Staatsziekenfonds om te bepalen welke diensten in dit ziekenhuis kunnen worden aangeboden.